Fred Huiting van de Gelderland Bibliotheek en u gaat vertellen over de nieuwe website Gelderland in Beeld met nieuwe mogelijkheden en toevoegingen. Ik kom namens de Gelderland Bibliotheek iets vertellen over Gelderland in Beeld. Ik denk dat bij veel mensen Gelderland in Beeld misschien wel bekend is. Gelderland in Beeld is eigenlijk een website met een gedigitaliseerde beeldcollectie van de Gelderland Bibliotheek. En wat betekent dat? Op Gelderland Beeld staan ongeveer circa 60.000 afbeeldingen en dat betreft ansichtkaarten, foto's, gewone kaarten, gravures, van alles wat betrekking heeft over steden, dorpen, gebieden in Gelderland, voornamelijk op objecten en straten en dergelijke. Die zijn er allemaal op te vinden en we bestaan al 10 jaar, om het zo te zeggen. De website is in 2002 zelfs de lucht ingegaan. En was eigenlijk een van de eerste grote beeldbanken in Nederland. Met zoveel historische bronmateriaal, beeldmateriaal. En zoals u misschien zult begrijpen is 10 jaar best wel lang. Zeker in de huidige gedigitaliseerde samenleving, laat ik maar zo zeggen. Na 10 jaar dan wil je wel een nieuw jasje. Er is veel gebeurd, veel andere technieken en dergelijke. Dus Gelderland in Beeld is letterlijk in een nieuwe jas gestoken en er zijn nieuwe aanvullingen gedaan en er zijn wat nieuwe technieken toegevoegd. En daar wil ik het vandaag snel vanavond kort over hebben. En vooral wat dingetjes laten zien. Even kijken. Nou, om het oude format even en het verschil dadelijk in beeld te brengen. Dit was de oude website. Zo zien we ze niet veel meer en misschien klikt hij dan wel snel weg als u dit nog zult zien. Zo zag het er toen uit. Op zich is er niet veel veranderd, alleen het format is iets anders en dat zult u nu zien. Want dit is het nieuwe beeld, om het zo maar te zeggen. Het ziet er al heel anders uit. Een beetje bij de tijd, laat ik het zo zeggen. En ik zou u kort laten zien wat er misschien veranderd is, wat er ook wel hetzelfde is gebleven en welke fameuze aanvulling we hebben gedaan. Ik ga even live schakelen. Dan kunnen we ook aan de slag. Nou, we zien hier de website en het is een beeldbank. We zien alle dingen verschuiven. Wat is het belangrijkste? We hadden eigenlijk al verschillende thema's. We hebben hier gewoon de beeldbank. We hebben eigenlijk alles tegelijkertijd. En dan zult u hier bovenaan zien 59.188 totaal. Kunt u hier gewoon doorheen en misschien ook al gelijk wat filteren. Want we zien hierboven bijvoorbeeld al staan Arnhem, als ik daar klik, 3045 afbeeldingen. En dan krijg ik opeens afbeeldingen van Arnhem allerlei. En dan kan ik aan de zijkant ook al meteen een keuze maken. Nou, we zien hier toevallig Sonsbeek ook al staan. Is misschien wel toepasselijk. Aan de zijkant kan ik dus mooi filteren van wat wil ik eigenlijk zien. Bijvoorbeeld de waterval. Dat is op zich niet zo veranderd. Ik klik gewoon even de afbeelding aan. Maar wat wel veranderd is, is bijvoorbeeld dit stukje. Kan ik aan de zijkant al wat dingetjes, afbeelding vergroten en verkleinen. En ik kan hem heel groot maken. En dan kan ik bij dit stukje bijvoorbeeld even kijken. Ik wil een hoek. Of ik wil hem iets groter. Kan allemaal. Ik kan hem draaien. Om het zo maar te zeggen. Heel snel. En ik kan natuurlijk ook eventjes de volledige afbeelding gaan kijken. Zet ik dit even in het midden neer. Nou, dat gaat niet wel lukken. Zo ga ik hem wel. Velperplein. Kijk eventjes. Nou, hier zijn we al aanbeland. Wat nou het grote voordeel is, dat kon eigenlijk ook al bij de andere site. We zien het hier trouwens staan, reacties. Stel, u ziet die foto en u kent iets of u wilt iets toevoegen, deel het met anderen. Van, goh, ik heb daar vroeger gewoond of ik ken dat. Of dat is een gebeurtenis plaatsgevonden of iets wat u kwijt wil. Dat kan via deze kant. U kunt reageren, naam, e-mailadres, reactie. En dan komt de reactie later ook bij te staan. En door erheen te zoeken kom je ook bij de reacties uit. Dus dat kan weer helpen om gewoon anders te helpen van wat is er
zichtbaar, wat was er zichtbaar en wat is er allemaal te zien. Dat is natuurlijk interessant en we hopen natuurlijk ook veel bijdrage van mensen die de site bezoeken. Ik ben het belangrijkste vergeten, want dit is eigenlijk waar we het voor gedaan hebben. Ik wilde snel wat dingen laten zien en ik had volgens mij best wel wat langere tijd. Maar dit is eigenlijk het belangrijkste. Want moet uit de lengte of uit de breedte? Ja, dit is eigenlijk het belangrijkste. Ik wilde eigenlijk snel wat dingen laten zien. De belangrijkste toevoeging is dit, de fameuze Atlas van Blauw. Die hebben we er toegevoegd. De Gelderland Bibliotheek, of in ieder geval de Bibliotheek Arnhem, heeft verschillende Atlas van Blauw in huis. In totaal zelfs 15 delen. En die kunt u nou heel makkelijk erdoor. En dat laat ik heel snel over zien, want dat is wel heel belangrijk. Of belangrijk, ik denk heel erg mooi. En dat zal ik wel aanspreken. We kunnen snel op plaats zoeken. Op Arnhem. Nou, hier staat meteen een beschrijving in welke atlassen, welke boeken die voorkomt. Je kunt ook zo los de afbladen door, maar we gaan gewoon het toneel in steden. Wel bekend. Hebben we hem meteen. Kunnen we hem iets kleiner maken. Zet hem hier weer wat groter. En dit is eigenlijk de belangrijkste toevoeging. We hebben nog een losse... extra losse collectie gekregen van de heer Koopman met foto's en ansichtkaarten. Maar dit is eigenlijk het belangrijkste nieuwtje, Atlas van Blauw, wat ik hier inderdaad niet wil onthouden en eigenlijk de belangrijkste toevoeging is. Die kunt u helemaal door en dan gaat het om 8 delen van de grote Atlas van de wereldbeschrijving, 5 delen van het toneel der Aardrijks en 2 delen van het toneel der steden. En die kunt u dus helemaal zo doorheen, ook weer met het makkelijke schuiven. Je ziet die kleine icoontjes staan, dan kunt u zo overheen. Je kunt makkelijk inzoomen. We kunnen snel draaien, zoals ik al zei. En dit is denk ik wel heel interessant om dus nader te bekijken en eens doorheen te spitten. En ik zou zeggen, ga er vooral naar kijken. www.gelderlandinbeeld.nl U vindt er zoals gezegd veel afbeeldingen. U kunt ze bestellen, u kunt er doorheen belangrijke reacties plaatsen. Doe dat vooral. En kijk vooral ook naar de Atlas van Blauw. En dan zou ik het daar even bij laten. Dank u wel. Heel sportief van u.